vorm van leren die geïntroduceerd is, Knowledge Activated Learning. Waar het er eigenlijk om gaat, is dat de student gedurende zijn leerproces de kennis activeert en niet meer zozeer gestuurd op reproductie. En daarmee meer eigenaar wordt van tempo, niveau en ook daadwerkelijk datgene wat hij leert, content. En daarvoor is het volgende ontwikkeld. Als we de inspanning van de student uitzetten tegen de tijd, een goede teven maken, dan zien we dat end-of-pipe testing vaak het volgende effect heeft op de inspanning. Rustig aan, blinde paniek. Dus alles wordt eigenlijk geleerd aan het einde van de rit en is heel erg geleerd op reproductie. Want hoe wij testen is hoe een student zal leren. Daar kom ik dadelijk nog op terug. Wat je eigenlijk wil, is dit. Dus dat er een meer lineair leerproces is. Als je de student ook nog eigenaar ervan wil maken, zul je wat anders moeten doen. Met name omdat zoveel dingen beschikbaar zijn, zou je dat niet meer in een klas moeten vertellen, maar beschikbaar moeten maken en op een andere manier met die studenten omgaan. En hoe zou je dat kunnen doen? Als wij bekijken wat studenten het allerbelangrijkste vinden in een docent, is dat inspireren. Een tweede waar die behoefte aan heeft, zeker 18-jarige, is structure. En allebei deze zaken zullen we even adresseren in het kader van ownership. Dus we beginnen met inspire. Het eerste wat er gebeurt aan het begin. Een inspiratiecollege geven. En het inspiratiecollege gaat niet in op details. Dat zegt alleen maar, als we hier doorheen gegaan zijn, deze reis hebben afgelegd, aan het einde van de rit kunnen jullie al deze gave dingen ook. En dit college kun je laten geven door de beul in het vakgebied, die daar het meeste van weet en ook de beste verhalen kan vertellen. Na dit inspiratiecollege zullen studenten gaan plannen wat ze gaan doen. En dat is waar tempo en level terug gaan komen.